Met 80 kilometer in de uur, dat 30 mooi, zou de verdachte in maart 2009 Ilke Reitsma zijn dochter skept ha op de Esdoornstraat in Ljout. Reitsma verstoor op het plak van het ongeluk en zijn dochter rekken zwier verwoenen. Bij het half is onduidelijk hoe de snelheid waarmee de verdachte riet. Daarom binnen camerabeelden op een nijbesjoen. Ik is er schon naar de tijd die tot de camera registreerd is en de tijd dat de melding van het ongeluk dien is bij de meldkamer. Maar even de advocaat van de verdachte kan net bewijst worden dat zijn cliënt 80 kilometer in de uur riet. Er zijn beelden, zeg maar, van camerabeelden, binnen net meer, omdat die destijds net opvregen binnen en die worden net bewaren. Dan zijn beelden die opmaken we terwijl er niks voorbij riet of fietsers voorbij rieden die net geregistreerd worden of oors. Dus we missen stikken uit de puzzel om het maar zo te zeggen. Een auto die net nadrukkelijk herkenbaar is, vraagtekens bij de tijd, dan zit ik alles bij elkaar. Het hier wat opsmieten kent, maar dat heeft het in dit geval wat mij betreft net dien. Het Openbaar Ministerie bloot erbij dat de verdachte 80 kilometer in de uur riet. Hoe 2 weken docht het half uitspraak.